Welkom bij Kikker TV. Vandaag sta ik in Knokke-Heist waar uitbundig carnaval gevierd wordt. Zoals je ziet is hier achter mij de stoet gaande en wij gaan een kijkje nemen. Wat vinden jullie van de stoet? Heel schoon. Echt goede ambiance. Echt top. Oké, heb je nog een wagen die je het mooiste vindt? Daar kan ik hier nog niet over spreken, want de stoet is nog niet gedaan. Dus. Ja, dat is nog niet gedaan. Hoe voelt het nou om in zo'n stoet mee te doen? Wat dat voelt, dat is van de zaterdag is dat al kribbels. Oké. En u heeft het vaker gedaan dan? Hoe zei je dat? Wat zei je? U heeft het vaker gedaan? Ja, ongelooflijk goed. Ongelooflijk goed, hè. Ja. Kost het veel voorbereiding? De voorbereiding is al redelijk. Hoe lang heeft u het gedaan over voorbereiding? Ja, dat is te zin, hè. Bij ons doet dat ongeveer van een maand voordien, maar anders valt dat wel mee. Oké, dank u wel. Een carnaval zonder geweld is een geweldig carnaval. Want hier heb je Thierry. Dat is Thierry.
Dit was het weer voor vandaag. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.